Gaat het kabinet morgen over tot verregaande versoepelingen en mogen horeca en cultuur misschien wel open tot 10 uur 's avonds? Ze willen graag, maar het wordt nog wel een hele puzzel. En verder in deze uitzending. Carnavalsoptochten gaan ook dit jaar niet door. En glasvezel verovert onze provincie. Goedenavond. Morgenavond, dan weten we het natuurlijk pas zeker. Maar de horeca en de cultuursector lijken langzaamaan te kunnen gaan wennen aan een heropening. En waar het er eerst nog op leek dat dat tot 8 uur 's avonds zou zijn, wordt nu 10 uur genoemd. Maar er zijn ook nog heel veel onzekerheden. De laatste puntjes worden op de i gezet bij Café Cliché in Middelburg. Ze hopen op goed nieuws in de persconferentie morgenavond. We gaan denk ik wel open, dat is bijna wel zeker. Maar de vraag is tot hoe laat. De zaak van topkok Sidney Schutte en ondernemer Marco Doeleman was 1 week open toen ze in december weer dicht moesten. We staan te trappelen natuurlijk. Een nieuwe zaak. En die wil je laten zien aan de Middelburgers. Waarschijnlijk mag de horeca tot 10 uur open blijven en daar zijn ze blij mee. Want 8 uur sluiten was geen optie. Ik kan geen goede reden vinden. Ik heb er veel over nagedacht en het slaat ook helemaal nergens op. Je spreiding kan je minder groot maken. Natuurlijk moet je rekening houden met coronamaatregelen en 1,5 meter afstand. Alleen je wil eigenlijk je gasten gewoon wel meer tijd gunnen om te kunnen genieten. En de verwachting is dus dat naast de horeca ook de cultuursector morgenavond versoepelingen te horen krijgt bij de persconferentie. Het zou dan gaan om 10 uur als sluitingstijd. Ik praat erover verder met Simone Gideonsen in Terneuzen bij het Scheldetheater. Simone, hoe reageren ze daar? Ja, ze zijn blij dat ze nu weer open mogen, dat vooropgesteld. Maar die tijd van 10 uur, ja, dat is werkbaar, maar die hadden ze toch graag wat later gezien. Dus ze hadden liever pas om 11 uur of om 11:30 dicht gegaan. Het is in ieder geval beter dan niks, want helemaal niks en lege zalen zoals je hier ziet, dat is natuurlijk zo ongelooflijk frustrerend. Dat is niet alleen financieel een enorm probleem, maar dat is ook moreel. Wordt dat een enorme kwestie. Niet alleen voor mij, maar ook voor heel de club bij elkaar. We willen verder. Nou, en stel dat ze inderdaad morgen open mogen, zijn ze daar dan überhaupt wel klaar voor? Nou ja, het is wel erg kort dag, dus ja, zijn ze er klaar voor? Dat is maar even de vraag. Veel reserveringen zijn uitgebleven, mensen hebben nog niet gereserveerd. En ja, veel voorstellingen zijn ook uitgesteld. Die zijn verplaatst naar een latere maand. Dus echt helemaal klaar zijn ze nog niet. Straks mogen ze open en dan is er eigenlijk nog niks te zien dus. Maar verder horen we natuurlijk dat er weer een publiek welkom is bij sportwedstrijden. Zijn er nou meer sectoren die reikhalzend uitkijken naar die persconferentie van morgen? Ja, ook het onderwijs is heel benieuwd, want veel leerlingen zitten thuis. Klassen worden naar huis gestuurd vanwege de vele besmettingen. Zelfs het Goes Lyceum is vandaag ook weer online les gaan geven. En ja, dan is het toch wel de vraag, worden die quarantaineregels versoepeld? Dat is toch wel waar het onderwijs heel benieuwd naar is. Simone vanuit Terneuzen, dankjewel. Alle grote carnavalsoptochten in Zeeland gaan dit jaar opnieuw niet door vanwege corona, net als vorig jaar. De Zeeuwse burgemeesters vragen carnavalsverenigingen dan ook om alternatieve activiteiten voor te bereiden. Maar toch laat bijvoorbeeld de carnavalsvereniging SAS van Gent weten eerst de persconferentie van morgen af te wachten en dan pas verder te kijken. De veiligheidsregio Zeeland gaat op korte termijn op zoek naar alternatieven voor de fitheidstest. Daarmee reageren ze onder meer op de zorgen bij brandweervrijwilligers die een onderdeel van de testen gevaarlijk vonden. Sommigen weigerden zelfs om de test te doen, waarbij ze rennend over een bewegende trap moesten. Daarbij gebeurden de afgelopen jaren ook meerdere ongelukken. De veiligheidsregio gaat nu op zoek naar veiligere alternatieven. De Zeeuwse Huizenmarkt heeft vorige maand de slechtste december van de afgelopen 8 jaar doorgemaakt. December is altijd een topmaand als het gaat om de verkoop van woningen. Maar afgelopen december bleef de teller op 525 transacties staan, meldt het kadaster. En zo laag is het cijfer in december sinds 2014 niet meer geweest. Ik heb het 4, 5 keer gevraagd aan hem. En 4, 5 keer heeft hij gezegd van nee, geef geen maand toe, geen week toe. 17 mei is 17 mei.
En dus moet Panorama Walcheren definitief half mei uit de machinefabriek in Vlissingen. Alle pogingen om van de gemeente een aantal maanden respijt te krijgen zijn mislukt, volgens voorzitter Koos Scherphuis. De machinefabriek wordt gerestaureerd, maar Scherphuis denkt dat het toch wel even zal duren voordat er ook echt verbouwd gaat worden. En ze zouden dan dus nog prima kunnen blijven zitten en zo'n €20.000 kunnen verdienen aan de bezoekers. Bovendien is Scherphuis bang dat wanneer alle doeken worden opgeslagen zonder uitzicht op een expositieruimte, het uiteindelijk misschien wel helemaal niet meer hoeft. Dan komt het misschien na een jaar of 20 ergens vanuit een kelder vandaan. En dat mensen zeggen, goh, jammer, dat was een gemiste kans. En aanstaande donderdag vergadert de Vlissingse gemeenteraad erover en er is dus nog een hele kleine kans dat er uitstel komt van de verhuizing. De gemeenteraadsverkiezingen komen eraan en de campagnes beginnen zich dan ook langzaam af te tekenen. Een drukke tijd voor lokale politici. Maar hoe doe je dat als je ook nog bij kunstmestfabrikant Yara werkt, de voorman bent van de Nederlandse uiensector en ook nog een gezin hebt met 4 kinderen? Met 2 banen, als fractievoorzitter van de SGP ChristenUnie in Borselen en als vader van 4 kinderen, is Gijsbrecht Gunter een druk bezet man. Toch ziet hij dat zelf niet zo. Het gebeurt eigenlijk gewoon en ik denk dat het je tijd goed verdelen is, zeg maar, en ook je energie. Ik sta meestal 5:15 op, zodat ik zeg maar rond 7:15 bij Yara ben als we niet in coronatijd zitten, want ik werk nu ook veel van huis uit. En daarna het eten dan begin ik eigenlijk altijd voor de uien alles af te werken. En ik heb wel voor mezelf 9 uur stoppen en dan pak ik lekker een boek. En qua politiek, we hebben een grote fractie met 5 mensen. Ja, je doet het samen en dan, ja, ik vind dat zelf eigenlijk wel meevallen. Ik ben denk ik van jongs af aan gewoon een energiek en bezig bijtje. In 2005 is hij gevraagd om bij de SGP ChristenUnie te komen. Bij de gemeentepolitiek ligt nog steeds zijn hart. Nee, dus ook wel eens gevraagd, wil je wethouder worden of misschien wel Kamerlid? Of ik stond op de lijst van het Europees Parlement. Nou, ik zeg wel op een lijst, maar niet op een verkiesbare plaats. Want Brussel is wat dat betreft eigenlijk veel te ver van mijn bed. Het leuke van de gemeentelijke politiek vind ik dat het echt over heel concrete dingen gaat. Dus het gaat over parkeervakken, een bestemmingsplan, de speeltuinen. Het zijn de 5e gemeenteraadsverkiezingen die hij meemaakt. En dat is elke keer opnieuw spannend. Aan de ene kant kan je natuurlijk zeggen, zeker in onze partij, dan wordt er gezegd van ja, de stemmen zijn al geteld zeg maar in de hemel, om het zo maar te zeggen. Maar dat neemt niet weg dat je zelf je verantwoording uiteraard hebt en daar je uiterste best voor moet doen. Dus je kijkt altijd wel terug van wat hebben we nou bereikt. Ik vind dat ook belangrijk. Ik ben wel iemand van de lijstjes, zeg maar. Ga mee, jongens! Naast zijn drukke werkleven probeert hij bewust tijd te maken voor het gezin. In 2013 kreeg hij een auto-immuunziekte aan zijn lever. Dat heeft hem aan het denken gezet. Ik vind dat soort dingen in je leven, zeg maar, daar moet je ook niet zomaar aan voorbij gaan. En ik denk wel dat ik sindsdien, misschien niet zozeer voor de buitenwereld, maar wel voor jezelf, meer ben gaan relativeren. Dat je jezelf veel minder belangrijk vindt, want alles draait gewoon ook door. Het water is helder ook overigens, hè? Moet eens kijken. En hij heeft geleerd om zijn rust te pakken. 1,5 jaar geleden kocht hij een platbodem in de haven van Arnhemuiden. Als ik op het water ben, dan ben ik een ander mens. Ja, dan komt er wel een andere Gijsbrecht naar boven. Ja. Vind ik heel lekker om gewoon inderdaad even alleen te zijn en soms alleen maar gewoon naar het vleugeltje in de mast te kijken, zeg maar. Ja, doe je nieuwe ideeën op ook wel, maar ook gewoon lekker even niks. Hè. Zomaar een beetje lummelen is ook heel erg goed. Heerlijk. Het merendeel van de Zeeuwen kan dit jaar toegang krijgen tot supersnel internet. Zowel Delta als KPN leggen op dit moment glasvezelkabels aan door de hele provincie. Vooral Delta is bezig met een grote operatie. En het bedrijf claimt dan ook dat over een jaar meer dan 100.000 Zeeuwse woningen aangesloten kunnen zijn. Maar er is ook veel geld mee gemoeid. Dit is een bekend beeld voor mensen bij wie glasvezel al beschikbaar is. De kabels die de grond ingaan. De aanleg van glasvezel gaat snel in Zeeland. Verschillende bedrijven zijn actief. Delta is het snelst. Zij hebben nu ongeveer 50.000 aansluitingen geregeld. In 2022 moeten dat er 100.000 zijn. En dat betekent dat de meerderheid van de Zeeuwen voor glasvezel kan kiezen. Deze kabels zijn de toekomst. Mede daarom doet bijvoorbeeld Delta een investering van €2 miljard om het in heel Nederland aan te leggen. Opvallend genoeg richten ze zich daar vooral op kleine steden en dorpen. We zijn buiten Zeeland begonnen met het aanleggen van glasvezel juist in die gebieden waar de internetsnelheid het laagst was. Dus dat je de meeste benefit had van de glasvezelverbinding. In Zeeland ligt het een beetje anders. Daar hebben we natuurlijk al een goed coax-netwerk liggen met snelheden tot 1 gig. Dus daar is de aanpak anders geweest, zijn we begonnen in Goes.
Door deze kleine kern in de glasvezelkabel kan snel internet verstuurd worden. Veel sneller dan bij de huidige kabel die nu in uw huis ligt. Een ander groot voordeel is dat de hoeveelheid data die erdoor verstuurd kan worden veel groter is. En in coronatijden is dat een groot voordeel. En zeker nu het dataverbruik blijft toenemen, door de coronasituatie heeft dat nog eens een extra versnelling gekregen. Daardoor zien we zeg maar, dat die noodzaak om nu te kiezen voor een verbinding die toekomstvast is, waarmee je echt een lange tijd uit de voeten kunt, belangrijk is. Het aanleggen van glasvezelkabel gebeurt in verschillende stappen. Eerst worden de tegels uit de stoep gehaald en wordt er gegraven tot ongeveer een halve meter diepte. De straat hoeft niet te worden afgesloten voor de werkzaamheden, maar de auto's moeten wel aan de kant. Aansluitend wordt de kabel van de stoep richting de woning gebracht. Dat doen ze door hem ondergrond door te schieten. Bij de woning aangekomen wordt er met een speciale boor een gat gemaakt in het huis om de kabel binnenin aan te leggen. Binnen in de woning moet er nog een speciale modem worden aangesloten, zoals hier in de meterkast. En het enige wat je daarna nog hoeft te doen is het afsluiten van een abonnement bij een provider. Iedere keer als een provider glasvezel aanlegt, moet dit hele traject weer opnieuw doorlopen worden. Zo is er in sommige straten al voor glasvezel gegraven door KPN en Delta. Waarom kan dat niet tegelijk? We vergelijken het eigenlijk een beetje zoals breien en haken. Dat zijn twee verschillende technieken en twee verschillende uitgangspunten van aanleg. Met een tracé dat misschien wel gedeeltelijk hetzelfde is, maar ook op delen helemaal niet hetzelfde is. En dat maakt het ontzettend complex om dat tegelijkertijd te doen. Een glasvezelkabel kan meerdere signalen voor meerdere bedrijven tegelijk versturen. Daarom kan er binnenkort door mensen met Delta glasvezel gekozen worden. En is er al bekend welke dat gaan worden? Dat zullen ze zelf bekendmaken, maar je moet denken aan een stuk of 10 providers. Een precieze datum hiervoor is nog niet bekendgemaakt. Het bleef op de meeste plaatsen vandaag bewolkt, behalve in oostelijk Zeeuws-Vlaanderen. Verder was het dus vooral een grijze dag. Vanavond kunnen zich wat opklaringen voordoen. Het kwik kan dan zakken naar -1 met lokaal dus ook gladheid. Dus pas daarvoor op. In bewolkte gebieden blijft het 0 tot 2 graden en dan dus geen gevaarlijke situaties. Morgen dan lost de mist weer geleidelijk op en is het vooral grijs en rustig opnieuw bij 1 tot 3 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.